Zeg, wie gaat het met senioren Zuidwesten vandaag? Ja, perfect op dit moment. We hebben nu de kavelrun zijn we net doorgekomen. We hebben weer 8 punten geschoten, dus ja, we gaan op het inwinnende dag aan. Hè? Ja, jij staat hier met een paar jongeren. Ben jij allemaal lid van de charterie of gewoon voor de gezelligheid hier? We zijn, ja, Jeroen is lid sinds dit jaar. En nou ja, de dames nog niet, maar dat kunt misschien nog wel. Ja, het Beulse gedeeltje is lid, maar de rest moet nog volgen. Dat moet nog allemaal volgen, ja. Maar wie wil jongeren in Sint-Joris? Want je bent een van de jongeren, ze gaat niet meer gaan. Ja, klopt. Ik reken mezelf nog tot de jongeren. En ik moet zeggen dat die groep jongeren ook steeds groter werd. Ik denk dat we nu een, ja, ik zeg toch ergens tussen de 10 en 20 echt jongens, meisjes tussen de 20 en 30 erbij hebben. Dus nou, de aan was die eerst er zeker wel. Zeg dames, kom je voor de jongens of ook voor het zitten? Voor allebei, ja. Oh ja, Diggo? Ja. En wat zijn nog plannen volgend jaar in een pakje met marcheren? Ja, misschien als vlaggedraagster of zo, ik weet het nog niet. Nee, denk ik niet. Kom gewoon alleen kijken. Goed, hartstikke bedankt en ik vind veel gezelligheid hier in de tent. Hè?